30 jaar in natuurlijk, hè. Dat was train Metallica was dat. En dat we hier nou eigenlijk best in op dezelfde dag, 30 jaar in, precies. Zandje in rood en 400 man. Finale uit hun dak daar, dat is echt super. Alles weer podium, alles apparatuur. Ik ging nooit zoveel spul in de haal hangen. En dat hier nu staat, ik heb maar zijn beeld gekregen. Daar stier als het ware die foto's die ik zien kan. Daar winnen ze. Je speelt hem ook. Here we were, this band full of snot-nosed kids still with acne, and on our first field trip. I clearly remember the venue. I remember that from the dressing rooms, Cliff and I watched Twisted Sister play. And we thought that it was the greatest thing because it was the first time we were on tour in Europe with another band who was American. This one is for you. This one is entitled Phantom of the Lord. Dus er wordt dat Metallica hier in deze snackbar was. Ja, dat zal. Joost dat net? Nee, echt niet. Kist dat verhaal dat zij hier spelen haar? Nee. Ja, in de Erre, toch? In de evenementenhal. Ik had van de vorige eigenaar ja, dat hij inderdaad, dat ze zeker West en een patatje gewoon had. Maar ik heb geleerd dat de mayonaise bij de rutten op zit. Dat had ik juist. Dat is weer hè, maar dat heb zelf maar zijn vrij. That actually sounds like something we would do, but I don't have much recollection of that because probably by that point all that beer that I drank started to kick in and do its work. Ik ben Henk Elzinga van de evenementenhal hier uit de Westreenwijk. Ik ben geboren 1838, dus dan kan je het uitrekenen. Ik ben 25 jaar en ik ga mijn hele leven hier op Alomwana wennen. Henk Elzinga, ja, goed idee. En dan ga je hier bij de hardere concerten doen. Nou ja, in het werk hebben we hier iets anders. Dan hebben we hier wat een vlooienmarkt in en zo'n soort spullen. Holy crap, that's totally right. Now it's all coming back to me. Yeah, I clearly see that. Oh yeah, this I remember now because we came up to the venue and there's a bunch of kids hanging out, and we just started hanging out with the kids, and someone had a whole case of beer, and we started helping ourselves, and we were drinking with the fans, me, Cliff, and James. I remember, and then there was this one guy, one kid who was walking around. They had wooden clogs, and there weren't, the same type of clogs you see today, but they were the pointed ones. And I couldn't believe it. I was like, oh my God, he's wearing real wooden clogs, because like from San Francisco, no one wears real wooden clogs in San Francisco. Ja, Metallica. Wat een wereld. Dag, ja jongen. Ik maak er zelf de kaartjes, hè. Maar ja, mijn taalgebruik is net zo heel goed. Ik hier kaartjes, jongen, en er staat Metallica op met INL. En dat het nog zo weer dat het wat minder inkt nam, dat weet ik net. Maar het zal wel de domkappigheid was daar, want ik hier wel de poster werd opstaan. Maar ja, ik net jong. Dat is inderdaad Metallica met INL.
Nou, toen ik het ook nog eens samen met Metallica. Ik wist ook net wat de grote weer was als die achter me jokste. Dan jokst daar de poster hingen. Ik wist er net, als Twitter zit er die volle groter weer als Metallica. Dus een mooi postermeidje bovenaan Metallica. En Twitter zei, ach, dat neemt ik maar een beetje en verder van de rest niks. Maar ja, toen kwam hij op uit de mouw. Het weer krijgt ons om. Je wien de bifiguren en de oren, dat weet. Nou, dan had het ook omruilen. Toen is hij ook Metallica is ook in de hoofdstad kwam. Dat weten ze dan ook wel aan mijn mandarijn. Want ja, dat kon ze eigenlijk net onderuit. Maar ja, dat weer al spelen in de wedstrijd en al. Ja, dat kon. Dus dankzij jou had Metallica als headliner spelen voor de allereerste keer in Europa. Ja, dat denk ik al. They were a very big band in America that had a couple of hit singles and big radio hits. So the fact that we were kind of on the same level as Twisted Sister was a pretty big deal to us. Ik ben er toen de tijd inderdaad. En ik ging mijn hele ploeg daarheen. Dat was een happening. Metallica kwam uit Amerika. En dat was al heel bijzonder. Maar dat gingen we natuurlijk nooit maken. Daar wij. Ja. Oh jee. Ik wil heel voorzichtig maar hebben. Ja, dit is een poster van Metallica dus. Uit de West-Rijnwijk. En die had ik toen de tijd daar kocht. Moeten door, weet ik nog wel. Ik vond hem ook wel mooi op zich. Er zit een mooi groot beest op, dat lag is wel. En wie ik van de tour zelf. Maar dit is nog wel een hele mooie, hè? Die hong daar. Zie je winkel, hier onderdoor. Om te promoten. En die had ik toen al aangehaald. Ik zei, maak die wel, die mocht ik wel hebben. Daar ben je hem in bedaard. Ja. De poster moest er echt een beetje uitkomen. Hè? Ja, kijk naar mij met één kleur in West. Net al jaar, met een beul voor werk. Met Steffen hadden we die kap reed één kleur. Ik ben er gewoon besnoen, ik denk op een brommers heen hier. Maar ja, goed, het wie een hele aparte jongen. Wie hoorde muziek, wie keihard, wie hoorde de motorhead. En dat is het wie, dat wie goed. En het wie vernijend, dat wie zeker. En hoe hard wien jou toen je erbij was? Jochend niet. Dat is al helemaal niet. Mooi, hè? Ik ga je nog wel een paar foto's van. Wie net alleen nog een concert, je ging er voor de gezelligheid heen natuurlijk. En voor, en voor de drank en voor de vrouwen, wie verliefd en zulke dingen. Dat jij er ook al je bij. Dus dat jij er echt wel bij die tijd natuurlijk. Zo. Dit ben je West-Rijn. Holland was really, I think, the first place where it felt like Metallica connected at a deeper level. I remember we were just really, really psyched to be playing those shows and actually like doing something again because we had been sitting around for a while. I mean, it was like a low point. Wij zijn wel van, nou, ze willen wel zo goed als Iron Man. Dat hebben wij wel gedacht. En dat is echt gelukt. He? Maar dat ze sa, dat het nou nog zo groot bleef, dat hebben wij net gedacht. Dat is net hier nog zo. Om de top staan, dat hier natuurlijk nooit in je van u ziet dat verwacht. Maar dat kon wij niet bedenken. En hun misschien zelf ook wel net.
Is Peter hier, hè? Ja, goeie. Ik hier hoe hier dat we strengers krant net kregen. Nou, ik zei, dan mag ik maar één brengen. Maar we daar even in, komen bij die. Buurman. Ja, jongen. Hoe is het? Dag, goed. Ja. Ja, dat ik jet. Nou, ik dacht dat ik zelf inbrengen. Bruggelijk aan 40 jaar. Ja. Jubileum. Ja, we zeggen. Hartstikke mooi. Dus ja, daarom. Jo, ga je vaak weg? Ja. Ja. Prachtig mooi. Ja. Ik heb wel eens bij jou geweest. Ja, geen. In een haal gaan stenken geweest, hè? Met Metallica. Met Metallica. Hoe oud wist eigenlijk? Nou ja, ik wie 24, denk ik. Ik kan me herinneren van het concert dat ik een band net koer. Ze wist het zuster wel. Dat wie toen al bekend. Maar wat ik ben net zo bot met popmuziek opgegroeid. Maar Black Sabbath vond ik toen te gek, toen die kwam. En daar lijkt een link met die band. Ik hier die muziekstijl eigenlijk aan nooit jet. En dat is wel een beetje de punk al, wat al die toen wat opkwam in die tijd. Maar het weer super strak. En dat ging je maar terug, die nummers achterna. En in de oren bands wie dat al je heel oors. De gitaar even weer misschien wat rommeliger al jaar. Minder strak, maar dit wie al precies uit balanceerd. Dus voor mij weer dat heel. Het had gewoon, als ze echt net bekend werden, dan heb ik die indruk gehad. Later hier ook gitaarleerlingen en die kwamen hier en dan bandjes van Metallica, weet ik nog wel. Maar dan had het echt over zij zo'n 88. Had het een inspiratie geweest, denk ik, van een soort jonge Friesen om dan echt zulke muziek te maken hier in Friesland? Ik denk wel voor de lettere generatie, ja. Voor de lettere muzikanten. I think it's great. I mean, listen, the fact that music can make those kind of differences is awesome. I mean, we go around and travel all over the world and meet people and hear stories every day about how music has changed their life or their situation or their little particular niche in the world. So this is another one in a long line of those kind of stories. I think it's great. Buurman die hellen dat hier even in. Dus dat vind ik ontzettend knap dat hier in de Westrein die het zo organiseert en zulke bands hier heen hellen. Ja, dat zit. Borman Koer dat als de beste. Hier op de buurt komt het schillen, maar die heen zat wel een concert gewoon. We heel naar die die zei, ach, nou komt Metallica hier en je wist eerlijkheid zelf net eens wat Metallica weer. Maar een bepaalde hoek, en dat is de kerkelijke hoek van bepaalde kerken, die winnen er fel op zien. Die harde muziek staat eigenlijk haaks op de sfeer die typisch is voor het Pinksterfeest. En daarom vinden wij als kerken van Zwaagwesteinde dat zo'n optreden van de hard metal rock band van Metallica niet zo past bij de stijl van het Pinksterfeest. Had het nog weer dat het hele loerde muziek weer, dat het probleem weer. Nou, ik kan me niet voorstellen, want het orgel jouw denkbrullen waren in de kerken. Maar het zou wel de tekst staan. Nou, aangezien hij geldig net zo goed Engels kent, kon ik net weten wat voor teksten het weer. Dus daar heb ik nooit je moeite mee doen. Goedemiddag. Hallo. Dominee Klomp. Ja, op het oude plakje. Ja, nou hoe is het om hier weer te wezen? De best. Fijn om weer terug te zijn. Ik ben Herre Hendrik Klomp en ben in mijn eerste standplaats hier in Friesland terechtgekomen in dit lieflijke dorp Zwaagwesteinde. Hier zijn mijn 3 kinderen gedoopt. Het is wel een bijzondere gemeenschap. Het waren heel betrokken mensen op elkaar en op de kerk.
En ook op de jonge dominee en zijn vrouw. Wij hoorden in de loop van 1984 dat die hard metal band, om het zo maar te zeggen, zou komen optreden in Zwaagwesteinde. En dat net op de zaterdag voor Pinksteren. Nou, Pinksteren is het feest van de Heilige Geest. Dat is de Heilige Geest van God en van de Heer Jezus. En dat is te vergelijken met dauw, met stilte, met zachtheid, met leven. En daar hoort geen keiharde muziek bij. You know, a lot of that type of stuff. I mean, you know, when you're 20 years old and full of spunk, I mean, everything that you do is just so, it's all about the forward momentum, the forward movement, and so you just sort of like knock down anything that gets in your way, whether it's preachers or whatever else. I mean, it was all, you know, probably just part of the ride and the attitude at the time. I mean, I don't, you know, when I think back to those years, I don't think we ever slowed down long enough to actually really take in what was going on around. You know, I'm 50 years old now. It's like I walk around and I look at everything and I observe and I take it in and what does it all mean and why are we here? And you know, when you're 20 years old, where's the next Heineken? You know, it's like that's sort of the only thing really on the radar. Wij vonden het niet passend dat nou die Metallica dan eens eventjes de bloemetjes buiten kwam zetten. Want dat trekt natuurlijk ook mensen aan in de evenementenhal. Dus, en daarom hebben wij als kerken toen actie ondernomen richting gemeentebestuur om te proberen om de vergunning voor die Metallica niet af te geven. Maar daar staat net in de Bijbel en gij zult geen haderconcert organiseren. Kan ik niet lezen. Dan ga ik in de dominee zijn. Ik zei, maar joh, even aanwieren wat het zit. Maar dat kon hier echt niet. Dus nogmaals, ik ga terug. Ja, zo werkt het dan, no? Toen zij er lucht van kregen dat de kerken die voor waren dat zij zouden optreden in de evenementenhal, toen mocht ik, omdat ik de woordvoerder was van de gemeenschap, een proefuitvoering bijwonen. En toen hebben die jongens mij uitgenodigd en hebben ze wat voor mij gespeeld in de evenementenhal. Ja, het waren nog jonge jongens, vond ik, die goed in de muziek zaten. Nogmaals, het was mijn smaak niet. Maar nou, toen had ik dat aangehoord en toen vroegen ze natuurlijk wat ik ervan vond. En toen zei ik, nou ja, het is mijn stijl niet. Toen zei ze tegen mij, ja, maar u bent ook al wat ouder. En dat vond ik toen niet leuk dat ze dat zeiden, want ik was begin 30. En zij waren jonger, maar ik voelde me ook nog bij de jeugd horen, hè, bij de jongereen. Maar ja, nou ja, dat is niet de smaak van de oudere mensen, maar wel van de jeugd. Zo zijn we eigenlijk uit elkaar gegaan. Vriendelijke jongens, maar ik vond het niet passen bij de stijl van het Pinksterfeest. Daar hoort geen harde muziek bij. I seem to remember someone having a problem with the jump in the fire demon. And so I remember Cliff being particularly incensed about this person coming backstage and talking about us. And later on he said, look, it's all because of a fucking stupid fucking picture of a demon. And he went off for a while. Ik geloof dat ik ook gebeden heb voor de mensen, voor de band en voor de mensen die er gekomen zijn, of ze toch ook nog eens echt de Here mochten leren kennen. En zo ook echt Pinksterfeest zouden kunnen vieren. De Here zegene u allemaal. Amen. Ik hier toen 14. Ja, bijna 15. Ja. Dus ja, dat vinden ze wel in de gaten. Dus je kan wel foto's zien laten van hoe ik er in die tijd uitzag. Een jong kopje. Ik zat weer die en toen ben ik op mijn fietsje achter de evenementenhal. En daar is die hun bus.
staan er samen met je famke, ja, ik weet god niet meer waar het is. Staan we daar op te wachten en op een gegeven moment gingen ze in die bus en ja, toen op ons huis. At that point, we were just totally engaging to anyone because we wanted to just like let everyone know that we were who we were and like, you know, have you heard us? Come check out the show. So whenever we'd see fans, we're like, all right, let's go over and see if they have beer and we'll hang out with them. I mean, we were doing that at a lot of the places where we actually could do that. Ja, de mannen die zitten nou wel mooi een glasje bier te drinken. En toen mochten we ook wat drinken. Maar we mochten geen drank hebben. We mochten alleen maar wat cola hebben, wat fris. En we mochten geen bier hebben. Dus ja, dat vonden ze dan nog net dat kon. En nou goed, dan hebben we even met die mensen gepraat. Ja, loerketing, misschien 3 keer hebben we nu aan in de bus zitten. Nou ja, goed, toen moesten we luisteren dat ik handtekening had wonen. Nou ja, goed, het eerste wat ik hier had weer dan het vloeiken. En daar hadden ze dan de handtekeningen op zetten. Nou, dat had ik hier, dan had ik dat bewaren in mijn viskersbakje. Had het altijd inlijn. Totdat op een gegeven moment iemand me zei van... nou, dat ik dat verhaalde hier van ik ben die man in de bus, die de handtekening hier. En dat ik dat... Nou, ik zei, oh, dat is een pradielburger. Maar ik denk, ja, ik zeg toch eens een keer zien dat ik het nog ga. Maar ja, goed, dan ben je er inmiddels wel voort. Was dat er over zin opsmookt? Ja. Waarschijnlijk, ja. Het wie wel loert, dat kan ik je wel vertellen. Het wie dusdanig loert. Ik hier er op een meterkast daarvoor, daar lijn een steen en die lijn los. Die hier er al jaren een lijn, maar die kwam naar voren. Het weer tjum, tjum, tjum. Ik hier een omke uit Canada bij, om Marseille. En die zei, ik had er wat op voelen, jongen. Hij zei, maar ze even zien, die er een filtersigaretjes hier in de heren draait. En hij zei, kijk je hier wel tegen, zo volle wijn. Nou, dat wie ik zo. Wie verschrikkelijkste lood. Ga ik nou nooit zo loode muziek weer horen. Dan ga ik nou wel wat, misschien. Dan krijg ik nog handtekeningen. En die, ja. Dit is een oude agenda van mijn vriendin. En dat wie ze hier na je leren jas van hem kregen. En daar hier ze de handtekening van Metallica opzetten. Die hier ze opzetten kregen. Want jouw vriendin wie ik mij naar dat concert? Die wie dat toen eigenlijk, ja. En die had die handtekening op je jas kregen. En naar huis. En hij nam des duivels zelf, want dat wie een na je leren jas. Dat wie hartstikke duur. En dan mocht zulke troep natuurlijk net op. Dus dat moest ze zo gauw mogelijk weer aan. Dus dan had ze dat op een manier had ze dat er weer aanhellen. En toen hier zijn vriendin. Die vond dat zo schande voor haar. Die had haar toen dit stukje papier, jong. En daar stiet dus al wat op. Handtekeningen. Dus dat had ze haar jong. Omdat ze gewoon schande voor haar vond. En dat had ze hierin plakt. Ja, achterna, jongen, is dat natuurlijk prachtig. Want dat binnen handtekeningen van de band. Dit is van waarschijnlijk de handtekening van James Hetfield en Kirk Hammett. Nou ja, ze woonden al je natuurlijk Kirk Hammett, want dat wie de knapste. Dus die moesten ze hebben. Die James Hetfield, die heer maar wat een poesterkop. Dus dat is helemaal net bijzonder. Hè? Maar ja, dat zei ik, dat ik bij die leeftijd. Dat was echt hartstikke leuk. You have to understand, back then, our only real priorities were playing the show, getting drunk, and looking for women. You know, surprise, surprise. De bandleden, super, hier net mis mee. En ik net van Twister zitten. Maar toen het concert overal weer, toen zie je het eten aan het plafond smeten. Ja, ik kan wel filmen, maar zit er nog niet meer op, want ik hier een zoekerskinde vrouw, ja, die moest het er weer overhalen. Maar die goelde. Die zei, dit is net meer mooi. Maar ja, 45 dit, 45 dat. Je honger, 45 broodjes, met dit erin, dat erin, alles. Ja, waarom? Ja, dat weet ik niet. Maar ik wil net uit bandleden dienen. Nou, weet wel zeker, de rodies, hè. Geen even uitleven, even bier drinken, nou ja, zo.
maybe I just remember all the romantic fun stuff and don't remember all the, the stuff that was, questionable and the stuff that had a negative energy to it. I mean, as honest as I sit here with you now, that one has been compartmentalized to the point of no return. En hij is juist toevallig binnen, kwam mooi op tijd, dus wie al een beetje spannend. Nou ja, er staat dus dat logo van toen op. En we hebben toen een plakbiljet van dat ze hier kwamen. En dan gaan we dit zelf op de achterkant zetten. Dat we daar 30 jaar later weer zijn. En de same date, same band en de same audience. En dan komt ze hier. En ze al die mensen die kan komen. En zegt, ja, dat is toch echt een onderdeel van. Dat is toch geweldig, waar je erbij wijzen kan. Ook snel op wat oude nummers die de titel hier spelen? Die halen even jong, dus je speelt je oude nummers. Dus wat dat betreft, die zitten wel tussen. Ja, goed, die nieuwe nummers ben ik perfect. Ik bedoel, wie kan ik met de tijd mee? Hun gaat de tijd mee. Dat is super. En ja, mijn dochter is hier nog echt. Die draagt het shirtje van mij, wat ik 30 jaar alleen heb hier. Ja, dat is geweldig. Ik bedoel, de jeugd neemt het door. Maar je trots op wijzen, toch? Vannacht een omes, jongen. Ja, dan zeg ik heb wel wat in een huis hangen. Maar, ik ben heel eerlijk, op dat moment wist ik net dat ik nog heel iets bijzonders zie. Ja, uit Amerika, wij, Metallica. Maar, nee, nogmaals, dat spelen net. En we zijn natuurlijk ook net zo bekend als er nog een, maar door zijn ze in het kamp. En dan hebben ze wel een andere locatie vinden kent. Maar trots ben ik net. En eigenwijs heb ik nog nooit west, dan zeg ik nooit willen. Maar nog vannacht een open jongen. Ja, zei hij me wel wat en ik zei, ja, kan me tellen, ga gewoon. Well, it definitely was a moment in my life, you know? It definitely was great. I mean, I look back fondly on all that whole time because we were just kind of like figuring out where we fit in as a band in all of this, you know? And we were just trying to figure out how this whole thing worked for us and how we can like just find a way that was, you know, that made sense to us. We were just all making sense of everything at that point. And so everything was new, everything was exciting, you know, everything was a completely different experience that we had not done before. And so from that perspective, I mean, yeah, you know, I miss being innocent and naive and inexperienced and you know, seeing everything with like, just like, wow, with a kind of like an awe, you know? Of course I miss that. But at the same time, I'm very happy where we're at right now. 20 years ago, we had 20 riffs for a record. Now we have 2,000 riffs. And so the positive in that is that we're much better at what we do and we're much more prolific. The downside is that sometimes I wish we only had 20 riffs because then I didn't have to sit and listen to 2,000 riffs and mark all of them, you know, 5 stars, 4 stars, 3 stars, you know what I mean? So it's kind of, there's two sides to that. So I guess I do miss the innocence occasionally. What would it be like to not carry all the stuff that you know around with you? But I think everybody can attest to that as they grow older. But I'm generally fairly comfortable with who we are and our place in all of this today. All right, it feels all right.